L-A-P-P-E-N. Je gaat zo net waar. Nee. Lectje? Ja, lectje. Smalle is niet echt. Oh, doe normaal. Ga normaal. Pas op, ik heb drank. Slecht. Passeren wij de receptie met een rol? Ja, maar ik laat hebben die foto's niet. Hallo. Luchten. En de foto of niet? Ja. Mij alleen. Ja. Kan me willen. Jij is de man. Le lomme. Like a le homme. Sammy. Het kaartje? Nee, een budget ga je even op dus. Like a boss. Voor de koning of niet? Goed. Ben. Koning man. Koning Winter. Lekker. Ik moet nog wel even mee. Nee, dat gaan we niet doen. Voordat ik hier in het Ja, ik pak niet. Anderhalve keer meer dan de seconde. Laat het laten. Als je me uitknauwen alsjeblieft, ik kom er niet meteen. Anderhalve keer. Op plaats 2 en 3 en 2 en 3 en nog eens 2 en 3. Dus gewoon een execo. Lutens en Blanquito met 166 punten. Meer dan dubbel van de Duitslandspel. En maar liefst met je gouden medaille. Die waardige van Papietertje. Meneer Nijbaard, Kine Koning, 224 punten gehaald. Ik ga alleen maar zijn krabben naar huis gezonnen. Ik ga alleen maar zo'n nikje klappen. Heb niet meegedaan, ja. Alleen maar, ik ga maar zwemmen. Is dat die Jeep Safari dat wij koeien zijn, toch? Mijn babytje mee. En wij weer Ben Duim. Achtung. Een bompowerbak. En Lutz moet weer aan mijn lijf zitten. Hè? Altijd toch. Thank you. Wat weet je hem? Wat kapot. Blinkie. Oh, dat is goed. Iets van de zusjes, hè? Nee, jij neemt dat van mij. Je moet van draaien hebben. Hey, van vallen hebben. Hey, jij daar. Je moet dat doen. En straks ligt jij hier met een tankje in de park. Lood nog een keer, dat is niet schoon. Ik heb al een strijd. Van mijn dat spraak, met die spraak. Hé, als er hier niet op gesmissen, dan wordt het Mama Caroline, Mama Caroline, schrijft op, hè. Jij niet zat geweest. Laat ons even spreken. Shaggy. Waar de hel nou nuchter? Nee. Ha! En jij daar? Ik geef dat eerlijk toe. Wat zappen hebben? Jongen, die move kan niet meer rieken, ga niet meer zien. Behoorlijk. Ik zei één naam, Semi. Sebi. Wicht een keer aan de camera. Ja. Kom aan, Linda. wicht aan de camera. Eén naam nuchter, het is nu. Eén naam. Saai en dik. Kini, hey. Semi, hè? Semi. Ik ken het. Ja, en jij zit aan de Sprite-vijfje. Moet dat papa heel opvallen zijn. Ze noemen hem. Hij is een blik gewoon. Kijk dus. Spaghetti aan het fretten.
Hallo? Bompa al aan het hoofdgerecht. Zijn aan het hoofdgerecht. Ja, mag dan. Hij doet zijn best. Van hem naar hem? Escargot noemen ze dan. Escargot. En dat was een blok. Een goede skin zeg maar. Wie? Concentreren hem. Ja, pak er een plekje. 50 plus. Lunch van weg, nee. Wat is het? Een tricep. Oh ja, een dien. Kom, wat tijd hem. Bies, doet een biesje. Oeh, ja. Ga wetrollen hem. Bye. Het is ook heel snel dik. Weer aan het eten, ja? Weer al dus. Eén soepje. Weer al. 2 broodjes de hele dag. Weer al aan Heb mij veel gekregen. Weer al aan het eten. Heb je friet eten? Heb je een hamburger eten? Nee? Zit nu man vet in de bureau? Ja. Zijn tegen die mama. Zo. Waar is Bompa? Hoe heet het? Aan de kast. Waar is Bompa? Bompa is gaan vliegen. Wie mocht? Ik speel een hele tegenval. Ik speel het lefte dan de boven. Oh shit. Dan dit weer zonde. Met de meneer dan moet je dan. Hallo? Ja, maar vanaf wanneer had een gate ook? Niet offensief, dit is Andrea. Ja. Wauw. Het is wel populair daar, absoluut. Wij helpen. Wat? Heel wat vrienden. Ja. Nee, burger. Hij heeft een brief voor dat vriend. Ja.